Sylvania eveneens de zorgkosten wil verminderen. De minister van Gezondheid, Milieu en Natuur reageert daarbij op een persconferentie van het College Financieel Toezicht vorige week, waarin ze aangaven dat de zorgkosten op Curaçao heel hoog zijn, 15% van het bruto binnenlands product. En dat is ook veel hoger dan vergeleken met bijvoorbeeld Aruba, Sint Maarten of Nederland. De minister heeft nu laten weten dat hij vastbesloten is de zorgkosten omlaag te brengen. Zijn intentie is om binnen de komende 4 jaar een daling van de uitgaven te realiseren, zonder de volksgezondheid in gevaar te brengen, maar met speciale aandacht voor mensen met minder middelen. Hij sluit zich daarom ook aan bij de aanbevelingen van het CFT om de lijst met generieke geneesmiddelen uit te breiden. Dat heeft hij schriftelijk gezegd in een reactie waar de Extra zicht op heeft gekregen. Het is een reactie aan de Extra waarin hij aangeeft dat onder meer de lijst met generieke geneesmiddelen veel groter moet zijn, omdat daarmee niet alleen dure merkmedicatie kan worden gekocht, maar ook goedkopere medicatie die van hetzelfde